vrienden van het woord, ik dank jullie omdat ik hier vandaag mag lezen. Gedichtendag met kleine aantekeningen over zorg, bezorgdheid, genegenheid, toewijding en vriendschap. Met iets van het parfum van de taal, om het al zo vluchtige leven en ook de uitgroei van het leven, ziekte en dood, bijna als een bloem, dichter bij ons en in ons vast te houden met woorden en te eren. Gedicht op leeftijd. Vraag mij niet hoe, maar ik heb een lichaam gevoed met kennis van zaken. Zo pas een dutje gedaan, nu buitenlucht en speels zonlicht, genoeg om mijn zonnebril af te zetten. Vreemd, maar vandaag is er die geur van aandacht die ik verdien. Ik en mijn samenhorig lichaam. Chirurgie. Het mes misleidt de droom, bekort de omloop van bloed. Het mes beoefent een vorm van schilderkunst, van naadloos samen zijn. Het is de geneeskunde van het vlees dat weldra rust in een bed van gras. Als de dood. Ik noem hem mijn lijfarts en ben dankbaar. Hij woont bij mij in, is hier thuis en nooit met vakantie. Gebruikt mijn longen, mijn lever, mijn speeksel en nieren. Hij spreekt en luistert naar mijn hart. Betast mijn hersenen, de buitenkant van herinneringen die niet altijd van mij zijn. Hij deelt ze uit aan wie, aan wat, ik weet het niet. Iedere dag schrijft hij doodgewone dingen voor met mijn eigen bloed. Hij oordeelt niet. Hij wacht. Jazeker, dokter Dood geneest. Weet precies wanneer ik genoeg heb van het verrukkelijke leven waarmee ik hem contant betaal. Dank u.